Hier kijken we naar een heel fraai schilderij van Cornelis Springer. We weten al, dat is toch wel de topman op het gebied van stadsgezichten. Dit is een relatief vroeg schilderij uit 1852. En je ziet ook dat hij hier, een wat koeler palet heeft. En later, 20, 30 jaar later, dan wordt dat ineens veel impressionistischer. Gaat hij meer werken, zeg maar, met wat zonlicht. Dit is een schilderij wat bij ons kwam. Dat was helemaal vuil. En dat hebben we eerst schoongemaakt. En toen het schoon werd, toen konden we pas al die fraaie details weer gaan zien. En met details bedoel ik ook dat als we over de hoofden van deze mensen kijken, dan zien we nog meer mensen in de achtergrond, maar die lopen toevallig net in de zon. En daardoor krijg je weer een heel positief beeld. Het is een uplifting. Bovendien, je krijgt een geweldige diepgang weer. En toen zijn we gaan bedenken, waar zou dit nou kunnen zijn? Uiteindelijk zijn we erachter gekomen dat dit de Vijgendam in Amsterdam is. En de Vijgendam, dat is eigenlijk op de Dam. Een beetje waar nu de industriële club staat. Dat is natuurlijk, moet je je voorstellen, 150, 170 jaar geleden zag dat er allemaal iets anders uit. Maar dat betekent dus dat je hier eigenlijk richting Rokin kijkt. Tegelijkertijd zie je dan hoe iedereen met elkaar aan het praten is. Hoe die vrouw met dat meisje echt bijna een beetje op hun paasbest daar lopen. En die zijn denk ik op zoek naar, bij de groentemarkt. En dat was ook voor dat meisje een geweldig uitje. Dus die keek haar ogen uit. Door de hoeveelheid mensen die met name in Amsterdam natuurlijk waren. Hier zie je die twee die met elkaar daar aan het spelen zijn. Kennelijk zijn dat de kinderen van de eigenaresse van dit stalletje. Die gingen mee en die moesten natuurlijk op een bepaalde manier zich ook bezighouden. Dus op die manier heeft Springer heel levendig verbeeld hoe met name die tijd hier in Amsterdam werd doorgebracht. Als we kijken naar die prachtige boomslag hier. Dat tegenlicht op dat dak hier. En dan gaan we dus naar die geweldige lucht. Waarvan je dus zou denken, als die wolken in de weg zitten, hoe krijgen we dan nog voldoende licht in dat schilderij? Nou, dat zie je. Juist doordat die wolken daar zitten, krijg je dat licht in dat schilderij. Dus ook weer een heel mooi gaaf doek. Dus dit is op doek geschilderd. Je kunt dus hier en daar kun je dus nog de krakeluur, de hele fijne structuur van de krakeluur, kun je hier en daar zien. En dat is ook iets wat heel origineel is. Je moet juist zien wat voor werking zo'n schilderij heeft gehad. Dus voor een kenner, voor iemand, als ik tegen dit soort schilderijen aankijk en ik zou dus niet weten uit welke periode dit zou zijn. In de eerste plaats zou ik meteen aan Springer denken. Want er is geen andere schilder, ook niet Eversen, die ditzelfde zou hebben kunnen schilderen. Maar ook door het kleurenpalet en het licht wat erin zit, kom ik dus ook meteen aan een wat vroeger, 50er jaren schilderij van Springer uit. En als je dus ook met name kijkt bij Springer naar de gezichtsuitdrukking van de mensen en ook de handelingen die ze uitvoeren. Je ziet hier dat iedereen is met elkaar even bezig. De een vraagt even iets aan de ander. Deze wacht nog even, want die laat het zien. En hij is dat gade aan het slaan. En ondertussen kijkt dat meisje hier. Ja, die is eigenlijk, die neemt de rest al in ogenschouw. Die hoort misschien zelfs dat paard met wagen, hoort ze voorbij komen. De manier waarop Springer de mens in het stadsgezicht, in het stadsbeeld heeft neergezet. Ja, dat is van een fijnheid en een detailisme. Dat kun je dus alleen maar realistisch noemen. Omdat we met 6, 7 generaties douwers bezig zijn, merk je dat er ook regelmatig hele goede schilderijen terugkomen. Die je opnieuw en ook heel graag weer wil verhandelen.
zolang de kwaliteit en de prijs maar realistisch blijven. Dan kun je er alles mee blijven doen.